Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat een stichting Sylvania, de minister van Financiën, wil laten vervolgen. Alles wijst erop dat het Openbaar Ministerie justitieel feitenonderzoek is begonnen naar minister van Financiën Javier Sylvania. Het gaat allemaal om zijn rol bij de kwijtschelding van belastingsschulden van de periode tot en met 2017. Dit feitenonderzoek zou gebeuren op verzoek van Fundación Dos Bui pa Curaçao van journalist Yves Cooper. Hij wil met zijn stichting via het Hof het OM dwingen tot vervolging van Sylvania. Volgens de stichting is de instructie die de minister begin vorig jaar aan de ontvanger heeft gegeven om de belastingsschulden van 2017 en ouder niet in te vorderen in strijd met wet en regelgeving. Het is nog niet duidelijk wat er precies gebeurt door het Openbaar Ministerie, maar het lijkt er allemaal op dat het Hof nu op deze manier wil kijken of er een zaak is. PISAS vraagt tijd om te antwoorden. Dat gaat allemaal om de vergadering in het parlement gisteren, waarbij de minister-president samen met de directeur van Refineria di Curaçao, Patrick Newton, meer dan 200 vragen kregen. En dat heeft allemaal betrekking om de zogenaamde Oryx-deal. Deze deal is gesloten voor de huur van 30 jaar van de raffinaderij. Maar volgens het parlement ontbreekt het aan transparantie, communicatie en informatie vanuit de regering. Daarom zijn er 200 vragen gesteld en PISAS heeft aangegeven binnen 2 maanden terug te keren met de antwoorden. Iedereen mag gratis vuil storten. Dat is de uitkomst van een vergadering die de minister van Financiën en Gezondheid, Javier Sylvania, voerde met de vakbond BTG. Er was onduidelijkheid afgelopen dagen over wie wel en wie niet vuil mocht storten en wie wel vooral gratis mocht storten. Er waren ook blokkades, die begonnen al afgelopen vrijdag, maar ook in de afgelopen dagen. Maar nu is het duidelijk, iedereen, bewoners en bedrijven mogen allemaal gratis afval dumpen naar Malpaís en bij Coraspech. Om op die manier te kijken of er meer mensen daadwerkelijk vuil gaan storten als het gratis is. Veel vuil in Coraspech, dat heeft ermee te maken omdat er problemen waren bij Malpaís. Zijn er mensen naar Coraspech gegaan, ook trucks, en die hebben het vuil gewoon voor de deur of naast de deur gedumpt. Dat zorgde weer voor overlast. Nou, dat moet allemaal opgelost worden nu alles weer duidelijk is en mensen gratis mogen storten. Maar het zorgde wel voor stankoverlast in Coraspech. CFT wil meer duidelijkheid en dat gaat over het College Financieel Toezicht. Die heeft een brief geschreven aan de minister van Financiën, Javier Sylvania. Daarin zeggen ze dat Curaçao in het eerste halfjaar van 2024 meer belastingopbrengsten heeft binnengekregen dan begroot. Dat is positief. Tegelijkertijd werd het risico aangehaald dat de baten uit de vergunningfees voor kansspelaanbieders niet volledig zal worden gerealiseerd. En ook ontbreekt er nog altijd een nadere uitwerking van de oplossing voor de financiële problemen van het CMC. Het CFT wil dat de minister hier aan gaat werken. Controle levert verschillende soorten drugs op. De politie heeft gisteren rond de luchthaven verschillende controles uitgevoerd. Daar werd 1 man aangehouden wiens autopapieren niet in orde waren. Maar er werd ook een man aangehouden die verschillende soorten drugs bij zich had. Het gaat onder meer om hash, ecstasy, cocaïne en de drugs MDMA. Zijn spullen zijn in beslag genomen en de man is gearresteerd. Septische vrachtwagen aangehouden. Dat gaat over een vreemde situatie in de wijk Rancho, waarbij sommige truckchauffeurs van septische tankwagens, dat zijn tankwagens die beerputten leegzuigen, en die hebben dat op de weg, gewoon op de hoofdweg in Rancho, laten stromen. Erg onhygiënisch, erg vervelend en dat speelde al langer, maar nu heeft de politie daadwerkelijk een truckchauffeur aangehouden. Die heeft een boete gekregen en de truck is in beslag genomen. En die heeft natuurlijk de vraag gekregen waarom hij dat deed. We gaan even over naar een break. We zijn zo terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar zijn heel veel verkeersongelukken geregistreerd dit jaar. Om een vergelijking te geven, in de eerste 8 maanden van dit jaar 6000, bijna 6000 auto-ongelukken. Dat is 2000 meer dan in 2022. Aruba is bevreesd dat het aantal natuurlijk alleen maar flink zal gaan toenemen. En dan kom je op hele grote aantallen over een heel jaar. In de eerste 8 maanden van dit jaar zijn er ook 8 verkeersslachtoffers gevallen, dodelijke verkeersslachtoffers. En dat is weer minder dan in 2022, toen er in de eerste 8 maanden 12 mensen overleden in het verkeer. We blijven op Aruba, want minister Andy Cruz heeft een bezoek gebracht aan een school om daar te kijken hoe het gaat met de introductie van Papiamento in groep 1. Dat is nieuw op Aruba. Voor het eerst krijgen ook kinderen in groep 1 les hierin. En de minister van Onderwijs en Sport, Andy Cruz, is een kijkje gaan nemen. Volgens hem is het beter als kinderen leren lezen en schrijven in de moedertaal. En dat zorgt ervoor dat kinderen beter begrijpen wat ze lezen en schrijven. En dat stimuleert weer algemene leervaardigheden. Alleen maar positief dus. En ook de woordenschat van de kinderen zou hier beter van worden. En de minister was blij met het bezoek en zegt dat er goed werk wordt geleverd door de docenten. Dan gaan we naar Colombia, want daar zijn grote problemen door de verhoging van de dieselprijs. Heel veel blokkades van de wegen, die hebben geleid tot een chaotische verkeersdag. Transporteurs op de belangrijkste wegen van Bogota en in andere steden in Colombia, die hebben geprotesteerd tegen de verhoging van de prijs van diesel. En dat hebben ze gedaan door wegen te blokkeren. Dat zorgde weer voor heel veel chaos. Bijvoorbeeld kinderen konden niet naar school, mensen konden niet naar hun werk, vuilnis kon niet opgehaald worden. En het gaat om een hele grote verhoging. Ze werken daar in gallons. Gallons zijn bijna 4 liter, maar een gallon is dus 46 dollarcent per gallon verhoogd. Dus dan kun je uitgaan van een flinke verhoging en daar zijn de mensen tegen. En er wordt nu overlegd tussen de regering en de transporteurs, maar als voorwaarde is wel gesteld dat de blokkades moeten worden opgeheven. En dan eindigen we bij Venezuela, want het nieuws is binnengekomen dat de Human Rights Watch, de NGO Human Rights Watch, Venezuela gaat aanklagen wegens grootschalige schendingen van mensenrechten. Dat is vandaag bekend geworden en dat heeft te maken met de wijze waarop de Venezolaanse autoriteiten omgaan met de demonstranten. Er is sprake van grootschalige schendingen van de mensenrechten begaan tegen demonstranten, tegenstanders en critici na de omstreden herverkiezing van president Nicolás Maduro. Eerder vergaderde ook al de Organisatie van Amerikaanse Staten, de OAS, hierover. In de volgende uitzendingen van Extra Journaal meer hierover, maar het lijkt er dus op dat er vanuit internationale organisaties meer druk komt op de autoriteiten in Venezuela. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alles hier in de omgeving voor u in de gaten houden. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.